Toen ik op 1 juli 1976 als nieuwe 23-jarige werknemer het bedrijf van mijn vader binnenkwam en die week meehielp met het maken van mijn eerste Beeldse Post, kon ik in de verste verte niet vermoeden dat ik exact 45 jaar later geroepen zou zijn de Zwanenzang te schrijven voor diezelfde Beeldse Post. En toch ga ik juist dat nu doen. Mijn wens om na zoveel jaren met pensioen te gaan, het ontbreken van een opvolger en het sneuvelen van alle initiatieven om tot een overname van het bedrijf of aan de krant te komen. Het zijn zomaar 3 aparte motieven die gezamenlijk maken dat ineens in alle helderheid en heftigheid het moment zich aandient dat je de wapens laat zwijgen, de maliënkolder van het hoofd trekt en je tot het besef komt, de strijd is gestreden. De vermoeidheid slaat toe. Een weg terug is er niet meer. De stof van de strijd daalt neer en het wordt steeds duidelijker dat het einde van een levenswerk nadert. Valt er net aan om voor te lezen? Nou, bepaalde stukjes niet, nee. Nee, dat klopt. Toen ik op school zat, heb ik te pas en te onpas roepen, ik wil niet zo werken zoals hij doet, want die had nooit vrij en dat waren journalisten van oude stempel, dus die waren overal bij elke vergadering van begin tot eind. En dan daarna moest alles geschreven worden. Dus ik had dat heel scherp voor ogen van, maar dat ga Dirk niet doen. Nooit never. Maar ja, toen heb ik een hutje bij een verzekeringmaatschappij werkt, tot er van hieruit de roep kwam van, hey, kist ook administratie doen? Nou, daar hoop ik bij. Ja, en van lieverlee worden dat meer en op een gegeven moment zeiden ze van, nou, dan kun je hier ook wel komen te werken. En toen had ik dat idee van, ik wil absoluut niet werken zoals hij dat deed. Dat idee waar ik toen al kwijt. Ja, het begon met mijn paken, met zijn compagnon van leer. Nou, die hadden een arbeidsconflict bij hun werkgever en toen zeiden ze van, nou, we gaan zelf een bedrijf beginnen. En mijn paken waren een beetje de techneut en van leer de administratieve man. Ja, zo ben ze begonnen, te gaar. En ja, de oorlog was natuurlijk een hele akelige onderbreking, maar daarna hebben ze goede wien in de zuilen gekregen. Ja. En ja, familiebedrijf. Paken, mijn huid, het bedrijf in wezen groot maakt wat aan de krant betreft. Zijn neef Gerrit Jaaps was de trekker op het gebied van drukwerk en drukken. En ja, in die bloeiperiode ben ik erin gekomen, in 76. Op een gegeven moment denk je, ja, als je zo lang met zo'n proces bezig bent, ik ben de emotie wel voorbij, maar hield dit weer, bleek gewoon dat dat niet zo is. En dat heeft vooral te maken met dat ik hieraan de deur achter me dicht trek en dat is het dan. Er is geen legacy, ja, de kranten leggen er die het ooit maakt binnen, maar er blijft niks over, buiten de kranten die er liggen. Nou, dat is pittig, vind ik ook zo spijtig. En zo wordt met het uitkomen van deze allerlaatste Beeldse Post het heden geschiedenis. Maar ons krantenhart kijkt niet alleen in weemoed terug. We kijken vooral ook met een gevoel van ongekende trots terug op 86 jaar kranten maken. Veelal met beperkte middelen, maar altijd met het hart.